s'il vous plaît. Op 30 juli konden 50 miljoen Fransen stemmen voor een nieuw parlement, een nieuwe Tweede Kamer. Waaronder 50.000 Fransen in Nederland. Ik was één van hen. Huh? Maar wacht even. Pas geleden waren er toch ook al verkiezingen in Frankrijk? Dat klopt. In 2022 waren er parlements- en presidentsverkiezingen. Eigenlijk zouden dus pas over 3 jaar verkiezingen plaatsvinden. Maar in Frankrijk heeft de president heel veel macht. Volgens de grondwet mag de president zonder overleg het parlement opbinden en nieuwe verkiezingen uitschrijven. En dat deed Macron dus op 9 juni. Binnen 3 weken moest er gestemd worden. En 3 semaines d'avance de savoir qu'on va devoir voter, déjà c'est beaucoup d'organisation pour eux et pour nous. Maar waarom deed Macron dit? Daar zijn de meningen over verdeeld. Wat er in zijn hoofd omging, weet ik niet, maar ik denk dat het een behoorlijke shock is geweest. De directe oorzaak is makkelijk uit te wijzen. Macron riep nieuwe verkiezingen uit op dezelfde avond dat de uitslag van de Europese verkiezingen bekend werd gemaakt. En die uitslag was een verpletterende nederlaag voor Macrons centrumpartij. De radicaal rechtse partij Rassemblement National van Le Pen werd toen 2 keer zo groot als de partij van Macron. Voor het eerst na de Tweede Wereldoorlog werd radicaal rechts in Frankrijk de grootste partij. Maar verkiezingen zo snel na zo'n nederlaag? Dat is toch in het nadeel van Macron? Daar lijkt het wel op, nu de uitslag van de eerste ronde bekend is. Als we naar de laatste jaren kijken, dan zien we dat de partij van Le Pen bij elke verkiezing groter is geworden. En nu heeft de partij zelfs de parlementsverkiezingen gewonnen. Dus Macron heeft verkeerd gegokt? Kijk, Macron heeft de afgelopen jaren moeilijke besluiten moeten nemen. Zoals het verhogen van de pensioenleeftijd, waardoor veel Fransen hem nu haten. Le meilleur président les Français qu'on ait eu, mais après le contexte. Le Pen daarentegen kon vrij uit oppositie voeren tegen deze plannen, wat haar dus populairder maakte. Maar kijk nog eens naar deze grafieken. Zoals je ziet verloor de partij van Le Pen toch 1 keer. Namelijk tijdens de regionale verkiezingen van 2021. En het is dan ook lokaal, dus in Franse gemeentes, waar deze radicaal rechtse partij al wel heeft kunnen regeren. En daar kwamen zij dus achter dat regeren ook betekent dat je impopulaire besluiten moet nemen. Wat de partij dus stemmen kostte. Oké, ik denk dat ik het begrijp. Macron kijkt en gokt. Dus verder dan deze parlementsverkiezingen? Inderdaad, het draait eigenlijk allemaal om de presidentsverkiezingen van 2027. Want, zoals ik al zei, de president heeft in Frankrijk heel veel macht. Zoals deze grafieken laten zien, wordt Le Pen in 2027 zo goed als zeker president. En om te voorkomen dat Le Pen in 2027 wint, denkt Macron dat haar partij dus beter nu kan winnen. Dus, het plannetje van Macron heeft gewerkt? Le Pen heeft namelijk gewonnen. Nee, dat kan je nu nog niet zeggen. Daarnaast neemt hij een heel groot risico. I think there's a worrying shift to the right, personally. Obviously, it's very polarized right now, and that's a bit scary. So obviously, if you want to pass any legislation, you need to have some unity, and we don't have that. And so that's why I'm voting, because I want to make sure my vote counts towards something. Ik begrijp het niet meer. Dat snap ik. Laten we de verkiezingsuitslag onder de loep nemen.
Maar daarvoor moet je eerst het ingewikkelde Franse kiessysteem begrijpen. Het Oud-Nieuwsjournaal legt jou vandaag uit hoe de Franse verkiezingen werken. Hoe werken de 2 stemrondes? Hoe stem je in het stemhokje? Wat zijn de belangrijkste partijen? En waarom is er nog niet zeker voor het Rassemblement National van Marine Le Pen? De politieke kaart van Frankrijk is verdeeld in 577 kiesdistricten, een soort grote gemeente. Elk kiesdistrict kiest 1 afgevaardigde voor het parlement in Parijs. Zo wordt iedereen in Frankrijk gelijk vertegenwoordigd. In de eerste ronde kiezen de Fransen uit een groot aantal partijen de partij die het dichtst bij hun hart ligt. On montre notre identité et puis après nous allons faire regarder si on est inscrit sur les listes. On prend plusieurs bulletins et après il faut mettre un bulletin de vote dans une enveloppe et pour après pouvoir aller le mettre dans l'urne. C'est différent qu'en Hollande, parce qu'en Hollande, oui, on prend un stylo. Ouais, petit stylo rouge. Op dit moment zijn er 3 belangrijke politieke blokken. Het centrumlinkse Ensemble van president Emmanuel Macron. Effectivement décaler l'âge de départ légal, obligatoire, jusqu'à 65 ans. Het radicaal linkse Nouveau Front Populaire. Nous ne pouvons pas continuer à être embarqués sur le char de guerre des États-Unis d'Amérique. Nous n'avons rien à faire dans l'OTAN. Nous ne sommes pas d'accord avec l'installation des bases militaires. En het radicaal rechtse Rassemblement National. Je suis pour l'interdiction du voile dans l'espace public. Je l'ai dit de la manière la plus claire. Je pense que le voile... Als na de eerste ronde geen 1 partij in een kiesdistrict meer dan 50% van de stemmen heeft gehad, dan komt er in dit kiesdistrict een tweede ronde. Alleen partijen die minimaal 12,5% van de stemmen van de geregistreerde kiezers behalen, gaan door naar de tweede ronde. Dit betekent dus dat partij D afvalt en partij A, B en C doorgaan naar de tweede ronde. Maar nu de beslissende ronde aanbreekt, houdt de leider van partij C een toespraak waarin hij aankondigt zich terug te trekken ten gunste van kandidaat B om de overwinning van partij A te voorkomen. Hij roept zijn stemmers op om in de tweede ronde op partij B te stemmen. En dit gebeurt dan ook. Als de uitslagen van de tweede ronde bekend zijn, wordt het duidelijk dat partij B veel meer stemmen dan partij A heeft gekregen, dankzij de steun van partij C. Partij B mag naar het parlement in Parijs. Partij A blijft thuis. Want the winner takes it all in Frankrijk. Dit gebeurde bijvoorbeeld in 2002. Toen haalde radicaal rechts het voor het eerst tot een tweede ronde. Le Pen nam het op tegen Jacques Chirac bij de presidentsverkiezingen. Er ging een rilling door heel Frankrijk. Chirac sprak het land verontrustend toe met een tv-toespraak waarin hij waarschuwde voor het gevaar van extreem rechts. Het had effect. Chirac werd met 82% van de stemmen opnieuw president. Posez jamais avec l'extrémisme, le racisme, l'antisémitisme ou le rejet de l'autre. Dans notre histoire, l'extrémisme a déjà failli nous conduire à l'abîme. C'est un poison. Il divise, il pervertit, il détruit. Oh. Nu ik deze geschiedenis weet, moet ik toegeven dat het plannetje van Macron erg slim is. Oh, wat in 2002 gebeurde, dat gaat sowieso niet opnieuw gebeuren. De tijden zijn veranderd. Le Pen is populairder en minder taboe geworden. De tweede ronde wordt dus heel spannend. Toutes les élections sont importantes, mais cette fois-ci, c'est encore plus important. On voit la montée des extrêmes, etc.
Zou je me kunnen vertellen wat jij denkt dat er binnenkort zou kunnen gebeuren? De partij van Le Pen kan dus nog steeds de absolute meerderheid krijgen. Terwijl de andere partijen opnieuw proberen deals te sluiten. Zo wil Mélenchon bijvoorbeeld premier worden. Maar deze keer lijken veel Fransen hier niet meer in te trappen. Maar het blijft de vraag of Le Pen niet in de val van Macron zal trappen. Want als haar partij na de tweede ronde wel een absolute meerderheid krijgt, dan kan ze niet meer onder haar verantwoordelijkheden uit. Haar partij zal zich dan moeten bewijzen. En aan de andere kant, als het linkse blok toch de tweede ronde wint en Mélenchon premier wordt, dat maakt nog het meest de weg vrij voor het tot voor kort onvermijdelijke presidentschap van Marine Le Pen in 2027. Heeft Macron goed geschaakt of staat deze moderne zonnekoning schaakmat? Ik ben benieuwd naar jouw mening. Laat deze vooral weten in de comments hieronder. Dit was mijn eerste video over de Franse verkiezingen. Maar er is nog zoveel over te vertellen. Bijvoorbeeld over deze twee talentvolle, ambitieuze jonge mannen die allebei strijden voor het premierschap. Maar de een is elitair en de ander een TikTok-ster uit de ghetto. Voor deze video en meer hou de beschrijving hieronder in de gaten. Of nog beter, abonneer je nu op mijn kanaal. Pas vrai les gars? Ouais. C'est comme voter, j'ai envie de dire. Vous allez, vous savez ce que vous allez faire. Vous allez voter ou vous allez manger des crêpes et une fois que vous l'avez fait, vous vous sentez mieux, je pense.